Wat motiveert je hem nou om dit werk te doen? Om het lekker buiten zijn, het lekker kijken naar dieren en het ook nog helpen van dieren. Want anders worden deze misschien doodgereden en dat kan eigenlijk niet, ook niet voor een groene school hier. Wat doe je hem nou? Wij zijn hem nu aan het samplen. We zijn nu een monster aan het nemen om te checken of de schimmel aanwezig is. Een schimmel die zorgt dat er heel veel beesten uitsterven. En hopelijk hebben deze beesten het niet. We hebben nog niks aangetroffen, maar het moet nog naar het laboratorium gestuurd worden. Elk sampletje wordt daarna naar het laboratorium gestuurd. En daar wordt gezegd of het wel of geen schimmel aanwezig is. Hij is een van de velen die deze nacht in de Ems is gelopen. Samen met 5 andere soorten amfibieën. De meerkikker, dat is een mooie groene kikker. De bastaardkikker, gewone pad, bruine kikker en kleine watersalamander. Heeft u ook wel eens een pad of kikker doodgereden? Nee, dat geloof ik niet. Ja, waarschijnlijk wel met mijn auto, maar dan merk je het niet zo erg. Nee, niet dat ik weet. Maar goed, het kan iedereen natuurlijk overkomen hoor, dus dat zal ook niet met opzet gebeuren. Helaas is er, voor zover ik begrijp, dit jaar wel wat meer sprake van vernielingen. En emmers die in het water worden gegooid of wat verderop in de Potmarg in het water worden gegooid. En dat is natuurlijk heel erg jammer. Het zou natuurlijk veel fijner zijn als mensen het gewoon lekker laten staan. Hoeveel van deze amfibieën ga je hem nou wel redden dus? Nou, in ieder geval, dit jaar zitten we al tegen de 250 dieren. En we verwachten dat er nog wel zo'n 300 bij komen als je kijkt naar vorig jaar.